Evers erop. Goedemorgen. Even, slecht nieuws uit Limburg. Want de Limburgse taal wordt door steeds minder mensen gesproken. En daarom wordt de taal met uitsterven bedreigd. Verschillende organisaties die nou betrokken zijn met de Limburgse taal. Zoals de Universiteit Maastricht en het Limburgs Geschiedkundig en Oudheidkundig Genootschap. Die waarschuwen in een nota voor de toekomst van de taal. Wordt ook voor gewaarschuwd, echt gewoon. Ja, volgens de organisaties wil weliswaar 75% van de Limburgers de taal behouden. Maar steeds meer jonge mensen spreken liever Nederlands in plaats van Limburgs op school en het werk. En daarnaast levert het Limburgs flink in aan het Engels ook. Ja, is Limburgs echt een taal ook, net als het Fries? Nou, het is niet te verstaan. Niet, toch? Het is niet te verstaan, nee. Nee, als je het niet spreekt, dan krijg je er niks van mee. Ik vind het echt een beetje tussen Duits, Nederlands en dat hele zangerige. Ja. Het zou wel leuk zijn als er misschien een Limburger luistert nu, om even te kijken dat hij even belt. Ik geloof dat wij zijn trouwens in Limburg. We zijn nauwelijks ontvangen in Limburg natuurlijk. Hè. Dat is ook sowieso iets ongelooflijks met dit geld te zijn. Ja, ze verstaan ons niet. Nee. Ja, maar we zijn onze lijnen zijn open. 0909 3000 538. Om even een klein stukje onverstaanbaar gesprek te doen. Want ik ben dan wel benieuwd als iemand echt Limburgs tegen ons gaat praten. Ja. Wat verstaan wij er dan van? Echt bijzonder weinig. Ja, ik zat laatst bij een gesprek tussen een paar Limburgers. En ik heb echt mijn best gedaan om wat dingen te volgen. Niets van te volgen. Ja, het is een soort beetje Duits, Luxemburgs lijkt het af en toe wel. Heel zeurderig. Zeurderig. Oh, dat is heel leuk om te zeggen. Ja, ik vind een zeurig taaltje. Een zeurig taaltje. Even kijken of er misschien een Limburger aan de telefoon is. 538, goedemorgen. Ja, goedemorgen met een Limburger. Oude vlaaienbakker. Ja, maar dit versta ik nog wel. Waar woon je dan in Limburg? Ik woon in Reuver. In Reuver? Reuver, tussen Van waar woont. Oké, maar kan jij echt gewoon helemaal absoluut... Is Limburgs een taal, weet jij dat of niet? Nee, Limburgs is gewoon een dialect. Is gewoon een dialect, dat versta ik nog een beetje. En vertel eens even wat over jezelf. Wie heb ik aan de telefoon eigenlijk? Remy. Remy? Ja. En wat doe je in het dagelijks leven, Remy? Ik ben vrachtwagenchauffeur, ik rijd broodjes rond. Wat rij je rond? Brood. Ja, worstenbrood denk ik. Ja. Maar hoe kunnen we nou een beetje in het Limburgs met elkaar keuvelen? Dat is even als jij met je buurvrouw... Ja. Wat lief? Als je met je buurvrouw aan het praten bent, zeg maar, of je buurman of wat dan ook. Bakje suiker. Ik kan ook gewoon plat gaan praten als je dat wilt. Ja, dat heb ik graag. Dat we even kunnen kijken in hoeverre we het kunnen verstaan en wij kunnen beoordelen of het zeg maar echt een taal is of niet. Ja, als ze bij ons in Noord-Limburg, dan versta je ze nog een beetje. Maar als richting Maastricht, de kant, dan kunnen ze dat zingerige. Wat zegt u? Dan krijgen ze dat zingerige? Ja, dan krijg je dat Maastricht is niet lang, maar breed, weet je wel, dat lang trekken. Maar dit zijn allemaal woorden Weet je, ik wil nu even, wacht even, ik wil dat er even een Fries belt. Dan wil ik even kijken of de Fries en de Limburger elkaar kunnen verstaan. Daar versta ik niks van. Je moet even blijven hangen als je wil. En onze lijnen gaan open 0909 3058. Zijn we even op zoek naar een Fries. Klein stukje taalexperiment hier op de radio, dat moet natuurlijk wel kunnen. Hey, en ik blijf gewoon in het Limburgs praten natuurlijk. Ja, is goed. Heb je nog televisie gekeken gisteravond? Nee, ik ben al vanaf 10 uur aan het rijden, dus... En waar rij je heen vandaag? Ik ben in Nieuwegein geweest, Culemborg ben ik geweest. Ja, dat versta ik allemaal nog wel. We hebben natuurlijk Nieuwegein en Culemborg, dat is in het Limburgs hetzelfde als in het Nederlands natuurlijk. Ja. Ja, en waar praat je dan met je buren over als die je op straat tegenkomt? Over de doeven, over van alles. Waarover? De doeven. De duiven? Ja. Hoezo zit je in de duivenhandel? Ja, ik ben doevenmelker, ja. Doevenmelker. Even kijken, heb je volgens mij ook een Fries aan de telefoon? Ja, dat klopt. Met wie spreek ik? Je praat met Erwin Middelbos uit het mooie Dokkum in het mooie Friesland. Oké. Nou, wisselen jullie eens even wat gegevens uit met elkaar? Zou je dat eens even willen doen? Nou, dat is natuurlijk wel een beetje te verstaan als er heel goed het concentreren is. Alleen in het Fries ben ik met verschillende dialecten. Ja, dat klopt ook, ja. Nou, ga je gang, ja. Maar wie gelukkig is Fries, kan echt die taal natuurlijk, hè? Friese taal, ja. Fries is een taal, ja. En de Limburgs is dat niet? Nee. Limburgs is een dialect, nee. Nee, wat vind je eigenlijk van het Limburgs? Ik? Ja. Ja, niet om aan te horen. Maar zijn jullie al een beetje voetbalgek allebei, of niet? Ja, half van VVV, ja. Ja, oké, maar leg jij als Fries nou eens even aan die Limburger uit wat er moet gebeuren met het Nederlands elftal?
Je moet er als eerst maar een oren idioot op zetten die een beetje verstoren had van het voetballen. Want dit wordt helemaal niks. Nou, dat versta ik ook allemaal nog. Daar is eigenlijk ook geen woord Fries bij. En als Fries, hoe zeg je dat dan? Dat wie in Fries. Wat zeg je? Ze moet er een oren idioot op zetten, want deze snapt er niks van. Oh, dit was Fries. Oh, sorry. Ik had hem even niet in de gaten. Jij verstaat gewoon Fries. Het is heel verwarrend inderdaad. Maar kunnen jullie normaal wel met elkaar communiceren? Want die talen liggen volgens mij zo verschrikkelijk uit elkaar. Ja, dan moet je goed luisteren en dan versta je het wel. Dat zegt de Limburger, neem ik aan, hè? Ja. En wat vindt de Fries daarvan? Daar ben ik helemaal mee. Ja, ben je het mee eens? Oké. Zeg eens even in het Fries. Ik wens alle luisteraars van 538 een hele mooie dag deze woensdag. Ik wens je deze wijze een hele mooie dag en een prettige lak. En hoe zeg je dat in het Limburgs? Ik wens iedereen een schoenen dag vandaag en geniet van het leven. Ik vind het wel mooi dat die Limburgers er nog even bij zijn. Geniet van het leven. Ja, oké, nou goed. Ik wens jullie een mooie dag vandaag. Dankjewel, hè. Goed, Ik weet niet wat jullie zeggen, maar het zal ongetwijfeld waarschijnlijk worden keihard uitgescholden hier. Maar goed, dat maakt ook niet uit.